But it's so cool here. It's really cool here. I love it. Met 50 kilometer is de Sloveense kust een beetje te vergelijken in lengte, althans met de Belgische kust. Maar qua natuur is het helemaal iets anders. Ook, we zijn van hieruit vlakbij de gebergte en natuurlijk ook veel mooier weer hier. Ik ben hier in Tirana, het lijkt wel Venetië hè, met die campagnolo's, met de hele sfeer hier van de kust. Adriatische kust hier achter mij. Een hele mooie tocht langs de Adriatische kust. Hier zijn we hier in Fonda, de visboerderij, aangekomen. Heel interessant om te bezoeken, niet alleen om de uitleg te horen over hoe zij hier te werk gaan, maar ook eigenlijk om weer bewust te zijn van ja, hoe belangrijk het is om ook het milieu te beschermen. En ook ja, zuiver water en alle problematiek daar rond, om daar heel gevoelig voor te zijn. Zo net weer een heerlijke maaltijd achter de rug. Fantastisch goed gegeten en dat in combinatie met de goede witte wijn hier. Allemaal lokale wijn uiteraard. Delicious. As long as we cycle together. You're married! I feel Slovenia!